Zijn fiets was kapot, dus ja, hoe breng je die idee naar huis? Nou, hij zegt dat kunnen wij ook. Dat is geen enkel probleem. Nou, de meeste luchtruimtevaartingenieurs en zichzelf respecterende wetenschappers zeggen dan, nou ja, over tot de orde van de dag. Ik vind dat heel moeilijk. Ik kan dat eigenlijk niet. Ik vind dat je moet gaan kijken wat hier maar klopt. Want dit verandert mijn wereld, dit verandert jouw wereld, dit verandert de wereld. Dat was voor mij een belangrijk punt. En, als het niet geval gaat, dan is de vraag dus, ja, met deze informatie, hoe ga je nou verder? Wat ga je nou doen? Even maar een definitie. En het is een unidentified flying object. We zagen dat net ook eentje in dat YouTube-filmpje. Daar hangt iets. Nou, is het een plasmabol? Ja, wat is het eigenlijk? Zou het iets zijn wat fysiek is, dat je kunt vastpakken of niet? Nou, het is in ieder geval ongeïdentificeerd. Met andere woorden, ik weet niet wat het is. En als u zegt, ik weet het ook niet, dan zeg ik altijd, nou ja, maar ik heb ervoor geleerd, dus ik zou het moeten weten. Als ik het niet weet, heb ik echt een probleem. Dat moet je gooien, dat zeg ik maar niet. Het vliegt, want het is in de lucht, of het hangt daar in ieder geval, en het is een object, want ik zie het. Dus er is een of andere relatie met waarneming. Heel vaak wordt het ook unidentified aerial phenomena genoemd. Dat geeft al meer aan, het hoeft geen object te zijn, maar het is wel een fenomeen. Het hoeft geen fysieke materie te zijn, dat zou alleen maar licht of plasma worden. Dat kan. Nou, dan is de volgende vraag, als we het allemaal met z'n allen niet weten, waar komt het dan vandaan? Is het iets van de aarde of is het iets van buiten? Dat zijn de enige opties. Dan is er überhaupt buitenaards leven? Hele actuele vraag, hè? Want de media staan er toch regelmatig wel stukjes in de krant of op de televisie. Misschien niet zo in België en Nederland, maar in Amerika en andere landen wordt toch veelvuldig gesproken. En dan zegt eigenlijk de kansberekening, dat is puur wetenschappelijk aan te tonen, de kans 100% is dat het ergens in het universum buitenaards leven is. Nou, de meeste mensen dat eigenlijk wel waarschijnlijk. Nou, dan is de enige vraag die er ook blijft, in relatie tot die UFO's, kunnen ze hier komen? Kan het gewoon technisch gezien? En de vraag is, ja, dat is gewoon honderden vragen op je af. Maar een van die andere vragen is, willen ze dat überhaupt wel? Want dat is heel vaak überhaupt waar ik dacht, hebben ze hier te zoeken. Primitieve beschaving. Dan zeg ik altijd, ja, dan gaan we naar de dierentuin. Nou, eens kijken. Okay. Dus, komt het van de aarde, is het door de mens gemaakt? Nou, is het waarschijnlijk een militair project, vaak wel natuurlijk. Of komt het van buiten de aarde? Nou, dat weten we ook niet wat het is. Maar, en dat is wel belangrijk, het wordt altijd wel beschouwd als een bedreiging. Want ik weet niet of u wel eens dat soort berichtjes ziet van dat er uit Rusland of ergens vandaan komt een vliegtuig. Zet zijn transponder uit, dus het geeft geen signaal van hier ben ik en ik ben hier niet. Dus dan zie je op de radar, dan vliegt het over je land. En dan worden er onmiddellijk F-16's afgestuurd. Dat is in Nederland niet wel zo. Als ze dat doen, heb je F-16, dan ook kapot worden. Maar dat zal in België precies hetzelfde zijn. Al die landen waarschuwen maar, dat vliegt iets rond, dat zit niet geïdentificeerd. Nou, dus we vinden dat nog steeds belangrijk, ondanks het feit dat regeringen daar, nou ja, een beetje bagatelliseerd over. Wat vinden we dan bewijs? Bewijs zou heel graag en liefst fysiek moeten zijn. Dus als een vliegende schotel in je tuin landt, dan is dat bewijs. Als die niet landt, maar gewoon neerstort, is dat ook bewijs. Als er pannetjes uitkomen, grond of andere kleuren, is dat ook bewijs. Of je vindt spullen die niet van deze planeet lijken, gewoon materiaal. Dat is allemaal wel bewijs. Dat vinden we het meest prettig. Hè? We hebben graag iets te vastpakken en zo. Onder bewijs is de getuigenis. En daar is heel veel over te doen als het gaat over UFO's. Want dat fysieke bewijs, buitengewoon beperkt. Er is fysiek bewijs. Dat is goed genoeg overdocumenteerd. Maar het ligt hier niet in de bibliotheek. Dus we kunnen niet zelf gaan kijken. Wat er wel heel veel is, zijn getuigenverslagen. Nou, dat zijn dus mensen die iets gezien hebben of gehoord, of allebei. Twee categorieën. Je hebt mensen die zijn betrouwbaar als getuigen. En mensen zijn onbetrouwbaar. Dan moet je een afweging maken. Wie accepteert. Als de buurman komt die al jaren kent, zegt, joh, gisteravond, ik stond in de tuin, dit, dat. En dan denk je, nou, die buurman spreekt altijd waar, die leuk beroep, doet het goed. Nou, toch wel aannemen. Of de buurman drinkt de hele dag, dan denk je, nou ja, weet je, het zal wel. De omstandigheden waarin waarnemingen worden gedaan, worden belangrijk. Getuigenverslagen, ook met betrekking tot mensen die zeggen dat ze ontvoerd zijn. Ik heb daar nog niet zoveel in verdiept, maar
ben ik een beetje aan het oppikken, want dat is ook weer een hele wereld aan het worden als je daarin duikt. Waar heel veel verhaal is. Foto's, video. Nou, dat laatste is lastig. We hebben sinds natuurlijk Photoshop en allerlei videoprogramma's, bewerkingsprogramma's. Is het heel moeilijk om te zeggen, deze foto is echt, of deze video is origineel. Dat is lastig. Maar er is een tijd geweest dat we foto's en video's echt gewoon als bewijs accepteren. Nog steeds wel, dan moet er dus wel een expert naar kijken. Dat is lastig. In ieder geval is dat ook een reden waarom heel veel mensen eigenlijk op dit moment zeggen, ja, voor de YouTube-filmpje heb je iemand heeft dat geklust. Iemand van 30 jaar, die kan dat. En dat is ook mogelijk, dus dat is lastig. Nou, waar haal ik dan mijn relatieve zekerheid vandaan? Deze meneer is Paul Hellyer. Hij is minister van Defensie geweest in Canada. Hij is inmiddels trouwens 87. Het is heel jammer, dat komt er nog vaak bij, dat mensen als ze eenmaal in dat beroep zitten, zeggen ze niks. Wij hebben natuurlijk wel een netwerk en weten heel veel. Maar als ze met pensioen gaan, dan gaan ze los. Dat is een kleine groep die dat doet, maar ze zijn altijd gepensioneerd. Dus dat belooft wel. Waarom vind ik dit een interessante getuige? Nou, hij is ruimtevaartingenieur. Dus ik kan een klein beetje met deze man communiceren. Hij is piloot geweest bij de Royal Canadian Air Force. Hij is daarna de politiek ingegaan, hij al vrij snel. En hij heeft het gewacht tot minister van Defensie van Canada. Nou, dat is niet een onbelangrijk land. Een heel belangrijk partner van Amerika. Speelt in Europa ook, dat weet ik ook een belangrijke rol. Welvarend land. Nou, is deze man nou voor jullie een belangrijke getuige? Als je naar Peter zou komen, je zit bij een lezing en deze man houdt het goed. Ja, ik ga jullie een klein stukje misschien wel helemaal. Peter moet maar een beetje de tijd in de gaten houden. Ik kan uren door naar de dames en heren. En ik heb tot 300 YouTube-filmpjes. Ja. Dus tot volgende week zitten we niet meer. Even kijken. Ik ga je een stukje laten zien en ik neem ook een beetje de chat waar hij zijn lezing mee begint, neem ik even mee. Daarna ga ik het met jullie samen analyseren. Het is in het Engels, niet ondertiteld. Maar ik ga het daarna in ieder geval, als u het niet goed kunt staan, analyseren. Zodat we gewoon eens kijken van veel dit nou een belangrijke en betrouwbare getuige. Even kijken of de techniek werkt. Dan kom je op zo groot maken. Ja, mag het? Great, perfect. Well, thank you very much, Steve and Cheryl, for that much too generous introduction. If my late mother were here, being my mother, she would believe every word of it. If my late father were here, being a realist, he would probably wonder who you were talking about. But introductions of that sort remind me of the small boy who fell headfirst into a barrel of molasses. And when they pulled him out, he licked some of the molasses from his face and said, "Lord, make my tongue adequate to this occasion." Well, actually, this is not my night for humor, and I'm not a match for either Stephen or George. So I'm not even going to try to be funny. Except my first line, and that's after this wonderful banquet, I think that I have exceeded the feed limit. Bad humor, you better believe it. I wish that I were in a mood for good humor, but I'm not. We are hell-bent in the direction of destroying our planet, and frankly, we appear to be doing very little about it. Decades ago, visitors from other planets warned us about where we were headed and offered to help. But instead, we, or at least some of us, interpreted their visits as a threat and decided to shoot first and ask questions after. The inevitable result was that some of our planes were lost, but how many were due to retaliation and how many were as a result of our own stupidity is a moot point.
Wilbert Smith, one of the first Canadians to take an active interest in the subject of UFOs, asked the visitors about the accidental destruction of our aircraft by flying into the vicinity of a flying saucer. The response, and this is Wilbur's words, "We were informed that although a few of our aircraft had come to an unfortunate end by what they considered the colossal stupidity of our pilots, they were now taking corrective measures to avoid our aircraft." I asked them, and this is still Smith, I asked them what happened, and they said, well, the fields around the saucers, in order to hold them up, in order to produce the gravity differential, the time field differentials which were necessary to operate the ship, these sometimes produced field combinations which reduced the strength of materials to the point where they were no longer strong enough to carry the loads that the materials were expected to carry. Now, as we know, aircraft, particularly the military type, are built with a rather small factor of safety. And in these regions of reduced binding, the materials are no longer strong enough to carry the load, and the craft simply comes apart. When I read that, I was reminded of the late, great soprano Lily Pons, who used to smash crystal goblets with her high C. She would direct the sound at them, and something in the sound waves would change the structure of the glass, and it would fly apart. Well, this didn't satisfy our military chiefs, who must have thought that it was more important to secure American nuclear superiority, even though using it would result in the annihilation of us all, than to take the hint and start moving the planet back from the brink of global disaster. They, the military, must have been and still are so paranoid that they feel it necessary to use the visitors' technology to fight them off, rather than welcome them as partners in development, though they may have seconded a few renegades to assist them in what can best be viewed as diabolical developments. Stephen has said that talking about UFOs is passé, and that we should be talking or limiting our talk to exopolitics. Well, Stephen, I agree with you in theory, but in reality we have a problem when official U.S. policy insists that UFOs don't exist. The veil of secrecy must be lifted, and it has to be lifted now, before it's too late. It is ironic that the U.S. would begin a devastating war, allegedly in search of weapons of mass destruction, when the most worrisome developments in this field are occurring in your own backyard. It is ironic that the U.S. should be fighting monstrously expensive wars in Iraq and Afghanistan, allegedly to bring democracy to those two countries, when it itself can no longer legitimately claim to be called a democracy, when trillions, and I mean thousands of billions of dollars, have been spent on projects about which both the Congress and the Commander-in-Chief have been kept deliberately in the dark. How much has been accomplished in 60 years of feverish activity by some of the most educated minds in the United States? Has America developed flying saucers that are visually indistinguishable from the visitors, as alleged?